speciaal met de Engelse bus. Wij zijn de Roetmengels. Wij feliciteren Moerendonk met 44 jaar het jubileum. En we proosten van links naar rechts. En ze lopen er al een aantal jaren mee. En het is voor ons hier in Loerendonk ook weer een aanwinst voor de toekomst. Eens kijken of onze jeugdkoen Joske het helemaal lukt om het woord geschiedenis te schrijven. Voor mij ben je geslaagd hoor. We hebben de poppen aan daar. We blijven loeren. We blijven loeren, 1993. We lachen nu, kom dan eens met 10. Ja, goed. Doe maar gewoon. We gaan met de school, meer succes! Ze hebben voor alle witte prinsen van de afgelopen 44 jaar een taart gemaakt om ze in het zonnetje te zetten. Mensen pakken bloem uit het bandje. Het nummer dat erop staat is de prins die die vogel in dat jaar in Loerendonk gezet zou hebben. Op onze plek, rond 2016, Huskruiden geschiedenis. Dit jaar met het 11e van de 11e bal, met het Loerendonks liefdesfestival, hebben wij van 7 de Narkens gewonnen met ons liefje 44 jaar. De Narkens maken we ziek, brengen eens een zoekkaartje voor. Er staat op hoe de warmte geweest, dus de warmte kiezen op ons kunnen stemmen. Ze gaan elke dag tijdens de warmte kiezen op punt 15. Als we winnen schrijven we bij 7 de Narkens geschiedenis. Au en bedankt. Met de grootste barbecue ever! Geschiedenis geschreven. Hartstikke mooi boek. Het kan even duren voordat je het binnenkrijgt. Maar ik kan wel nabestellen. En het is gewoon helemaal handgeschreven, hè? Authentiek. Want anders schrijf je geen geschiedenis, hè?
toevallig. Ja. En dan ga je het allemaal op film staan? Ja, oké. Okay. Dan gaan we nou naar de prins. Ja, dan gaan we nou eens een stukje verder, hè. Ja, dat is een robot, hè? Ja, ja, ja. Ah, dat komt er weer. Maar deze kan jij maar beginnen. Die is ook boven, hè? Ja. Je mag op je knietjes, hè, maar deze. Je mag op je knietjes, hoor. Even doorzakken!
dames even lachen naar de fotograaf uit Noordendam. Kanneke is aan de linkse kant. Even zwaaien, Pietje. Oude ridders erbij. In ons eigen Noordendam al 22 jaar goudkruimers. En we schrijven geschiedenis. Even zwaaien.